Ja, chic hè? Kom maar even voorstellen, Anja. Hoi. Hallo. Hoi. Hallo. Dat is het boerenbrood van samen. Die van vorig jaar wel leuker hè? Nog één keer neem ik Nou, de naam stel af. eens voor, wat is het? Ja, dat was het. Oh. Ja, we hebben prins Stan, sorry. En prinses Sam. Nou. Beide kindjes van de octopus dit jaar. Staat voor jou. Staat voor jou de neuzels. Heb je zin in? Cheers. Stel ook aan. Proficiat de jong. De jongen die gaat. Maak er gaat van hè? Kom van doen. Proficiat. Dan gaan we even de registratie voor te maken. Ik ben Sam. Ik ben prins Stan. Oké, ja. En wie staat het eigenlijk nu met de zenuwen? Goed. Ja, bij mij gaat het eigenlijk ook wel heel goed. Gewoon normaal. Oké, ja. En hoe lang van tevoren kreeg je het te huren of de vraag of je dit kon zweren? Ja, we hebben dat een tijdje geleden hebben we dat gehoord. Ja. En toen kwamen ze bij mij thuis en toen wilden dat gezag. En toen dacht je ja, gezag. En ben je ook hetzelfde? Ja, dat ben hetzelfde. Kijk, dat is mooi. Dan had je ook nog een motto. Mogen we dat weten? Erpelkus onder zeil. Dat moet wel een beetje. Erpelkus onder zeil. Dank je. Leuk hè? Ja. Ik ben prins Stan. Dat is stellig. Hebben we de mulder zocht? Ja, dat is een proces uit zit al. Oh, heel even feliciteren. Ja, dat is al het eten. Proficiat. Ik snap het, sorry. Daar letten ze meestal Hallo. Ja. Ik ben prins Stan. Stan. Ja. Wie zit er, jongen? Ja, dankjewel. Hallo. Hallo. Ja. Dat ben je. Prins Stan. Sam en Sam. Prins Stan, ja. Ja. Ik ben het bos op hier. Ik zie het nog. Ja, de bal nog hier nou, hè. Hé, maak er het van, hè. Kijk, dat is de eerste. Nee, dat is. Ik ben de allerbeste. Sam, ik ben ver. Hey, succes. Leuk, hé. Dat die elke keer wordt en alles op ons delen. Even wachten. Je moet even nog doorgeven. Ja. Eén moment. Ja, één moment. Ja? Kom maar. En dan zit je met. Nee, dat doet maar 6 minuten, dat is te veel. Ja, kan ik even gesproken? Dat is wel dat je nog vreemd dat je dat familie doet. Zo daar hebben we nu. Maak plaats, maak een paard, zodat ze rustig naar buren kunnen lopen. Aan de kant allemaal.
prinses. En we beginnen met de cape van de prins. Dus we gaan nu verder met de cape van de prinses. En dan met de steek van de prins. En de echte prins is geen prins zonder een scepter, dus die krijgt de 100 van ons. En nu kan de vasteloving beginnen. We beginnen met een Polonaise. Allemaal achterin. De prins en prinses voorop. En de golven. De eerste keer van dit jaar. Zijn we weer. We zijn terug. We gaan weer snel met z'n allen. Maar ik denk dat het niet alleen kan. Hier stond je dan vanavond. Het was wel spannend, maar toch ook fijn. Maar zoals bij elke wedstrijd kan er maar één winnaar zijn. Allemaal shooten natuurlijk. Laten ons niet kennen. We gaan gewoon daardoor. Op wie niet tegen zijn verlies kan. Die is maar